Het is zondag 12 juli en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. De motorrijder die een ongeluk kreeg op de Koudekerkseweg in Vlissingen is in het ziekenhuis overleden. De 48-jarige Vlissinger negeerde in de nacht van vrijdag naar zaterdag een stopteken van de politie en ging er snel vandoor. Tijdens die vlucht is hij verschillende keren door rood gereden. De man kwam uiteindelijk ten val en raakte daarbij zwaar gewond. Hij werd vervolgens met spoed naar een ziekenhuis in Rotterdam gebracht. Daar is hij gisteren aan zijn verwondingen overleden. Ondernemers in Sluis zijn tevreden over de maatregelen om de grote drukte in goede banen te leiden. Sluis ging eerder nog tijdelijk op slot voor toeristen vanwege de grote toeloop vanuit België. Met een waarschuwingssysteem en de inzet van verkeersregelaars moet dat nu voorkomen worden. Want de bezoekers weten Sluis weer te vinden. We mogen absoluut niet klagen. We zijn 3 maanden helemaal stilgelegen eigenlijk. Tot bijna nog geen 4% van onze normale capaciteit. En we mogen Sluis begint weer te bruisen. Vanuit het stadhuis wordt de drukte op straat in de gaten gehouden. Daar wordt beslist of er nog meer mensen Sluis in mogen. Jullie zijn onze ogen en oren. Dat betekent dat we van jullie graag beelden krijgen van wat gebeurt er nu op straat. Indien nodig gaan de waarschuwingsborden op rood en worden bezoekers ergens anders heen gestuurd. Het blijft altijd een balans tussen gezondheid en economie. En ik denk als wij die juiste balans tot nu toe heel goed hebben kunnen bewaken. En als we dat blijven doen, dan is het voor iedereen goed om te ondernemen en te vertoeven in Sluis. Dat het nodig is om de drukte in de hand te houden is voor de ondernemers eigenlijk best goed nieuws. Het geeft toch duidelijk aan dat Sluis toch populair is. Het veilig rondje Sluis waar we altijd mee adverteren, dat vinden de mensen dan nog steeds. Dus daar moeten we ook samen voor zorgen dat het veilig blijft en dat het een atmosfeer van veiligheid afgeeft. Je moet het maar durven als eigenaar van een eetcafé om je keuken uit handen te geven aan een bekende tv-kok. Toch deed Shailene Kroes van Hotel Eetcafé Smits in Wemeldingen dat met een goede reden. Dit is een van onze eerste evenementen die eigenlijk hier plaatsvindt, omdat we pas net startend hier zijn geweest. Daarom vonden we het eigenlijk superleuk om iets met koken te doen en met eten. En vandaar dat we eigenlijk Job hebben gevraagd om onze eerste kitchen takeover te doen. Ze liet Job Patinasaranu, bekend van televisiezender 24 Kitchen, naar Wemeldingen komen. De chefkok kookte daarvoor zo'n 36 gasten. Zijn sessie was live te volgen via Instagram en Facebook, zodat mensen thuis mee konden koken. Ja, het is super easy. En ik kan je dan ook daarnaast nog uitleggen hoe ik bijvoorbeeld die couscous heb gemaakt. En iedereen kan barbecuen, weet je. Dus het is gewoon een kwestie van kort grillen, heet en that's it. Thuis namaken kan ik niet zo goed, maar het hier opeten, dat kan ik wel. Veel bedrijven hebben het moeilijk door de coronacrisis, maar sommige spinnen er juist garen bij. Zoals schapenhouderij Bril in Veren, waar de schapenkaas al maanden over de toonbank vliegt. Het is geen sterke kaas, je kan het niet vergelijken met geitenkaas of het is een beetje zachtere kaas. Je hebt verschillende soorten schapen. Nou, wij hebben gekozen voor de melkschapen. Dus wij hebben een 300 melkschapen en die doen we kaas vermaken. Die melk die wordt gestremd. En dan gaat het in vaatjes en dan lekt dat een paar uurtjes uit en dan heb je de Walchelse kaas. Het is een soortje kwark. De een eet het met een rabijsje, de ander eet het met zout en peper. En ik heb er ook al gehoord, er suiker overheen, dus dat is voor iedereen wat hij wil. Vroeger was het een product van de armen. We hadden, iedere boer die had koeien, maar de knecht die kon geen koe betalen, dus die had een schaap of een geit. En daar maakte hij zijn kaas van. Dit jaar dan hebben we te maken met die corona natuurlijk. De mensen die proberen toch een beetje lokaler te kopen. Zo gaan we meer bij de boerderijwinkels langs. Ja, en dat is voor ons weer iets dat de kaas meer verkocht wordt. Voetbalvereniging Leeuwendorpse Boys denkt na over de toekomst en wil verduurzamen. En dat kost geld. Zeker als het dak van de kantine nog vol ligt met asbest. Dat was natuurlijk toch een doorn in ons oog, waar we wel eens een klein beetje wakker van hebben gelegen. En daar moest wat aan gebeuren. Maar een club van 200 leden heeft daar niet meteen budget voor. Het antwoord lag een paar kilometer verderop bij Zeeland Refinery. Het bedrijf betaalde ruim €28.000 vanuit een speciale stichting. Het doel van die stichting is om maatschappelijke projecten te steunen hier in de regio. Dus in de omliggende kernen omheen de raffinaderij.
En dat zijn de maatschappelijke projecten op het gebied van educatie, sport, cultuur, duurzaamheid. Inmiddels is het asbest weggehaald en is het nieuwe dak geplaatst. Binnenkort komen de zonnepanelen en dat is het volgende stapje in het verduurzamen van de club en levert ook nog eens geld op. Maar dan is de vereniging nog niet klaar. Het betekent natuurlijk nog wel dat we afhankelijk zijn van gas. Dus wellicht is dat in de toekomst nog een mogelijkheid om daar wat in te investeren. Voorlopig zijn ze bij Leeuwendorpse Boys erg blij met het nieuwe dak. Een heerlijke dag vandaag met veel zon, wat stapelwolken en alles staat er mooi groen bij, maar de temperatuur had moeite om boven de 20 graden uit te komen. Maar het was genieten en het was het ook met de komeet voorbije nacht. Het was heel helder en je hoeft geen superdonkere omgeving te hebben om mooie opnames te maken. Maar het helpt wel natuurlijk, zoals hier op de Brouwersdam. En het is dan belangrijk om de zelfontspanner te gebruiken en als het kan een goed degelijk statief. De komende dagen is komeet Neowise er ook nog, maar het moet wel echt donker zijn. Dat is tussen 11:30 en 3:30 s'nachts. Vanavond zijn er ook nog goede mogelijkheden met weinig wind, maar er is wel wat hoge bewolking. Landinwaarts kan vannacht een beetje grondmist ontstaan. De minima zijn 9 tot 13 graden. Morgen is opnieuw een rustige en meest zonnige dag. Er is nauwelijks wind morgen en de maxima komen uit op 22 tot 24 graden. Morgenavond raakt het bewolkt en dinsdagnacht en dinsdag overdag valt er af en toe wat regen. Daarna is het woensdag en donderdag licht wisselvallig met enkele buien, maar ook wat zon. En dinsdag en woensdag zijn ook nog aan de frisse kant. En tot zover Zeeland Nu. En heeft u van de week niet alle Trots op Zeeland afleveringen kunnen kijken? Hierna kunt u kijken naar de hoogtepunten. En voor nu nog een fijne avond.